Je ziet ook, die wijk wordt ook groter, hè. Dat wordt steeds groter aan alle kanten. Hier zie je dus ook publiciteit, ook terug te vinden op otene.nl. Maar de woningen in deze woonwijk hebben wel een pracht van een afwerking, stijl. Aan het water en een soort van bungalows. Je moet dus echt van die woningen, als je zo kijkt, en dan ook hier met zonnepanelen voorzien. Dat zijn ook gedeeltelijk huurwoningen hier aan de linkerkant en dan ook koopwoningen. Hè. Kijk, hier zie je dus ook goed de vernieuwingen, die bungalows, ook het design. Het hoeft ook allemaal niet zo groot te zijn, maar het is gewoon ook de afwerking. Hier zie je dezelfde feitelijk al hetzelfde gedeelte. En ook de rust in deze wijk, ongelooflijk. En daarachteraan zie ik dus ook dus de nieuwe woningen, hier ook nog aan de linkerkant. Een pracht van een kleurencombinatie daar. Hè. Hier ook, om een stuk van de woonwijk binnen, een andere stijl. Maar hoe dat hier afgewerkt is gewoon prachtig. En dan even verder heb je terug een andere stijl, dus een ander soort combinatie. Zo, en dus hier dus ook, even interessant van dichtbij. Zo wel fantastisch die afwerking, ook een ander beeld. Je bent niet in de eentonigheid. Hè.
Dan heb je ook verder het voormalige stuk van Othene. Ik heb ook enkele jaren geleden dronevluchten gedaan hier, van het bestaande gedeelte. Kan je ook mooi zien de structuur zo. Er komen nog nieuwe dronevluchten, maar het weer is niet optimaal om maximaal het in beeld te brengen. Het is nog altijd wat bewolkt en dat stoort wel op voor dergelijke beelden. Zo, ik ga nu terug via de laan van Othene naar de N290. Zo terug de aansluiting met de laan van Othene en dan de exit, de vernieuwde, nieuwe route, want daar was het eindpunt. Is een goede zaak, een vlot doorstromingsverkeer naar de N290 voor de spits, zoal voor het ziekenhuis, de andere kant op naar Hulst, ook voor de Belgische grens. Men is hier feitelijk 17 kilometer van Hulst, dus 22 kilometer van de Belgische grens, kan men feitelijk zeggen. Zo, nu via het nieuwe stuk. Een pracht van een fietspad hier.
Zo, ik ga hier de video eindigen betreffende de Street View. Even via Athene. Dus een pracht van een woonwijk. Misschien is ook wel de mooiste woonwijk van Zeeuws-Vlaanderen. Op het gebied van design van de woningen. Het is gewoon prachtig. Zo, beste mensen, tot de volgende keer. Tot later.